mooi, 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 mooi. Mooi huis, mooie tuin, mooi kind, mooie hond, mooi, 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 mooi. En je beide mooie ouders zijn nog hartstikke gezond. En je vrouw is sterrenkundige, dus nuchter is ze wel. Maar ze is ook lingerie-model. Mooi, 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 mooi. Mooi kantoor, mooie auto, mooi pak, mooie schoenen, mooi, mooi. Mooi, mooi. En je hebt een mooie boot in de weg bij Loenen. En je werkt niet, want je baan, dat is je passie. En je bent de baas, dus alles is voor passie. Mooi, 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 mooi. Mooi hoofd, mooi haar, mooi lijf, grote piemel, mooi, mooi. Mooi, mooi. En deze heerlijke wijn, die komt gewoon van de Lidl. En trekken wij allemaal iets lelijks aan, dan blijkt het jou nog best mooi te staan. Waarom ga jij nooit door je rug? Waarom gaat je vrouw nooit eens vreemd met mij? Waarom ben je niet aan de drugs? Waarom ben je altijd zo godse blij? En ik zie jullie kijken. Dit hebben jullie ook. Dit heb je ook. Ik zie al een paar mensen gewoon naar mij kijken dat ze het niet gunnen dat ik gitaar kan spelen. Ik zie jou weer. Vervelend is dat, hè? Je hoeft het niet mee te zingen, nee. Maar je mag het wel meezeggen. Gewoon dat mooi, mooi, allemaal tegelijk. Ben je er klaar voor? Nee, komt ie. Mooi, mooi. Mooi, mooi. Mooi, mooi. Mooi, mooi. Jullie lachen er heel vriendelijk bij, maar van binnen zijn die een dikke poel van verf. Dus laat dat ook gewoon aan de buitenkant zien. En kijk erbij alsof je dit oorsmeer hebt gekeken. Ja, dat ja. Mooi, mooi, allemaal. Mooi, mooi. Mooi, mooi. Heel goed. Mooi, mooi. Mooi, mooi. Iets harder. Mooi, mooi. Mooi, mooi. Lekker, hè? Mooi, mooi. Mooi, mooi. Mooi, mooi. Mooi, mooi. Waar is je uitgezakte bierpens? Waarom ben je altijd lekker druk? Waar is je bijkende haargrens? Waarom gaat het nooit een keertje ruk? Waarom kom ik altijd op de Kalverstraat? Waarom staat er altijd jouw hotel? Waarom staat jou altijd vol met goede raad? Waarom ga je niet gewoon naar de hel? Maar waarom je echt sterven kunt, is dat je dit allemaal mij ook zo...